dan? Ja. Meteen. Is dit mooi? Zo mooi, hè? Heel druk op, ja. Dan gaat die Lola even wachten. Ja. Ik heb frisse koek meegebracht, dus kom er niet op. Ja, maar dat betekent heel veel in het spannend niet. En dan doen we daar. Doe daar zo. Oh, wat is dit mooi, jongens. Komt op de film. Ik haal het er wel af. Ik haal het geluid er wel af. Maakt niks uit. Maar als ze lawaai maken is zo leuk. Ja, zeker. Kom dan. Dat is zo leuk. Ah, dat is mooi. Ja. Dat is een van de rode. Kom dan. Oh. Ja, hier krijg ik toch geen genoeg van.